Nou ja, we zijn hier in Boetenpost en hadden de meeste last van wespen. Die komen op dit moment in de slipkamer van de dochter, die zit hier voort boven. Dit is net het eerste putje, Joert. Nee. Hoe druk ga je met de oranje tijd hier in mei? Op het moment door we denk ik 10 tot 15 meldings Dijs. ja, per dag. En ja, we hadden nu al een paar honderd wespennesten dit seizoen bestreden. Ja, het nest kun je hier ergens achter die boeiplanken zitten en dit is dus die nestingang. Wie spuit je daar nou een poeiervergeef in, wat die wespen meenemen moeten in het nest om de koningin te bestrijden. Deze wespen die nemen dat mee in het nest, de koningin wordt daar, wordt geen eitjes meer en dan stiet zo'n valkje uit. Dat nest blijft er zitten, maar het is net zo dat er volgend hier weer een nieuw nest in komt. Dat er weer nieuwe wespen in beginnen te nestelen. Dus ze beginnen altijd een eigen nestje te bouwen. Nou, in principe moet dit genoeg wezen, dus ja, we laten de wespen nog even gebeuren. Nou, het pak even maar uit, want het wordt al wat heet. Hei, hei.